infotop in Den Haag. At this moment, we cannot defend ourselves going forward. In aanloop naar die top blikt de strateeg elke week vooruit en behandelen we verschillende aspecten van onze defensiesamenwerking. Je hoort hem elke zondag in je favoriete podcast-app en elke dinsdag om 2 uur op BNR. Drive. Het zit in je. Het zit in ons. Een instinctief verlangen om te innoveren. Zo elektrificeerden wij onze modellen. Van de Audi A3 en A5 plug-in hybride tot de A6 e-tron en e-tron GT. Een jaar verder. Audi. Oorsprong tot... Everyday met de nieuwe van Mr. Marvel. Shorts en stijl. Gemaakt in Portugal van hoogwaardige materialen. De Mr. Marvel's collectie nu op mrmarvels.com of op een van onze winkels. Geen hybride. Volledig elektrisch. De keuze is aan jou. Tijdens de Audi ID profiteer je van tijdelijke e-premie